Je kijkt naar de 7e Grachtenfestivalflits van 2015. Mijn gast van vandaag is de componist van de opera die 2 keer wordt opgevoerd morgen in Roest. Dat hij op zijn 24e een opera schreef is nog niet het bijzonderste. Hij schreef het namelijk voor auto's. Luc Dien, welcome. Hi, nice that you're here. Thank you. So, writing an opera for cars, is it a recent idea or is it something you've been playing with a long time? Well, the opera took a long time to come together, but essentially from the moment I had the idea, we've been working on it kind of since, or it started with just me. And I had written a song for one car in a concert situation, because as composers, when we're writing small pieces and we get them played and slotted into concerts, so I'd had this one song for a car there, and it was... and then it just grew, the characters grew into sort of more of an idea. But you have to explain it. Writing a song for a car. Yeah. I mean, how do you even think of it? Yeah, I mean, I got asked this question many times. And I really was thinking about the answer. And I did have a remote control car when I grew up. I built one. It was a kit, a Tamiya Mad Bull. And I was a terrible engineer, and I still am pretty shoddy engineer actually, but so it took me a really long time to build this car with loads of fiddly parts, and as has been the case in the last couple of months, I kept attaching them the wrong way around, and eventually I got it all right and together. And I remember that we drove it in the garden, and I pressed go, and it's really fast, this one. It's in the show as well, this original car, and it shot up the garden, and like there's something wrong with it. It wouldn't stop. There's something error with the servos. And so my dad had to run after it, trying to stop it from crashing. And I had this moment where I thought that weeks of all this work that I put in was about to be completely destroyed. But we saved it, so it was okay. Wow. So actually, I did have one growing up. And actually I found that as I'm teaching the singers to drive, that it's not as easy as I assumed for them. Because I had one growing up, I find it comes extremely naturally to me to drive them around. So you've got the singers, yeah, who control the, how do you call it? Yeah, the cars. Yeah. So they're live opera singers, and they control the cars and simultaneously sing, and their voices are amplified wirelessly through the cars. So the cars themselves are the focus of the attention. Wow. Can you describe the setting of the place in Roest? Yeah, Roest it's a crazy venue. It's like, I don't know, it's not quite 100 meters long, but it's pretty close, and it's like 15 meters wide and some crazy height as well. It's the loads there that we're performing in, so it's got this really industrial kind of dark feeling that I really like, full of sort of cables, loose cables hanging around, and things that are no longer in use, and even graffiti on the walls with like diggers and scrapyard kind of things, which is so relevant to our story, and real cranes, which after I had written one character that is a crane into the story, and then went to visit the venue, and I was imagining, how are we going to get this crane, how are we going to build it, and then I arrived there and there are like these 6-8 cranes that's all over the walls, these huge things, and we can use them, so that's also really great for us. You mentioned the story. It's a kind of love story for cars, isn't it? It's kind of like a love story, but it's not. The characters are really learning to sort of fall in love with their own freedom and their own identity in a way. So there's love in the story, but I would say it's more of a, because it's 3 characters, it's more of a life triangle than a love triangle, I think. So the time that they spend together, this very compressed amount of time, really changes the characters by the end, without giving too much away. But it's like that they start to love themselves more than... Well, the 3 main characters are a Mini Cooper S-Type. That's the new looking Mini Cooper, for those at home who don't know that. And an old Morris van, which is a very classic, reliable sort of looking van. And a Ford Mustang Boss, which is like very new, kind of cut muscle car. And so the Mustang is a kind of passive-aggressive character in a way. The cupcake delivery van, the Morris van, has a reliable energy about it.
and the coupe is the hardest to describe because in some way the story began to centre around that character, and the coupe I always describe as divergent. Do you know this? Mm-hmm. There's this teen fiction book that's really popular in the UK called Divergent, and it's where everyone at the age of 14 gets tested and they get put into houses, into sort of separate parts of society where they have certain traits, and this one girl doesn't fit into any trait. She's got more than one, and this becomes a huge problem in that story. And it's this similar in my story, that the coupe is the divergent character, that it refuses to fit into these particular ways of living. Wow. and what kind of music should I imagine with these cars? Is it difficult for people? Do you need trained ears for this music? No, I don't think so. I think that I would hope that musically it's pretty varied. There are times in your work as an artist and also as a composer where your work feels very full of ideas, and then other times where it feels it gets kind of through a sieve, you know, so that you end up with less, or it feels more minimal. And I'm definitely in a full phase, so there's a lot going on musically in the show, and it's because it's sort of relates to the difference between feeling and thinking. There's some music that's referential to other music that people will have heard before, like there's a bit of disco in the middle, and there's also some kind of very more overtly classical way of playing as well. But then there's also some kind of... I work a lot with melody. I mean, it's always very difficult to describe your own music, but yeah, I do work a lot with melody, and so there are a lot of songs in the show as well. Good. Yeah. Thank you so much for coming here. Yeah, no problem. Alle informatie vind je op www.grachtenfestival.nl. En morgen ontvang ik Lorraine Dean, geen familie. Zij is een van de huiseigenaren bij wie de huistuin- en dakterrasconcerten worden georganiseerd. En we sluiten af met de video van de reporters van het Grachtenfestival. Is dit nou Grachtenfestival Amsterdam of Grachtenfestival Diemerdam? Ja, officieel zijn we in Diemen volgens mij. Dus volgens mij is dit het Diemster Grachtfestival. Expeditie naar Diemerdam. Precies, ja inderdaad. Ja. Ik speelde vandaag met Thomas Rolf, bassist waarmee ik echt al heel lang heel vaak speel. En vandaag heb ik een Mark Schilders op drums meegenomen. Waar hebben jullie elkaar leren kennen? Thomas ken ik via het conservatorium in Amsterdam. Ik denk dat ik hem al wel zeker 7 jaar ken of zo, zoiets. En Mark woont zelf in Rotterdam en heeft daar ook gestudeerd. Ja, ik ken hem ook al een behoorlijke tijd. Jullie hadden een heel divers programma vandaag. Kun je er iets over vertellen? Ja, ik speel standards uit het American Songbook en ik speel composities van mezelf. Maar ik kwam er steeds vaker achter dat ik heel veel Ellington speel. Dus eigenlijk bestaat het tegenwoordig vooral uit mijn eigen werk en dat van Ellington. En vandaag heb ik bijvoorbeeld iets gespeeld uit de Queen's Suite. Een suite die hij speciaal voor Queen Elizabeth heeft geschreven. En het is niet zo heel bekend, maar het is echt schitterend. Dus ik wilde heel graag wat uitspelen. Dus dat heb ik een beetje bewerkt voor trio. Dat heb ik vandaag onder andere gespeeld. Ja. Het publiek, hè? Wat vond je daarvan vandaag? Was niet heel veel, toch? Nee, maar het is ook best wel ver. De meeste mensen kwamen op de fiets. Ik vond het al heel wat dat er zoveel mensen op de fiets komen, joh. Nee, ik vond het... ik weet niet. Het maakt me ook niet zo heel veel uit, eerlijk gezegd. En echt weinig waren er ook weer niet.
ben jazzmuzikant, zo word ik dan genoemd. Jazzmuzikant noem je het zelf dan ook. Maar... Want zo zou je jezelf niet ja, omschrijven? Ja, gewoon muzikant, want ik sta nu ook niet voor een jazzpubliek te spelen in principe. En dat vind ik juist heel erg leuk aan het Grachtenfestival, dat ze mij durven te programmeren wat dat betreft. Want dit publiek krijgen wij niet altijd. Wij hebben niet altijd mensen die zo aandachtig luisteren. En dat is wel een beetje een misvatting dat de jazz niet hoeft. En daarom is het best wel een verademing om echt je muziek te brengen. En dat ze met volle concentratie daar gewoon een uur naar luisteren. Dat vind ik echt heel erg gaaf. Dus dat vond ik heel erg leuk om hier van dit publiek helemaal te geven. Het maakt er niet uit dat het er maar 1000 waren. Weet je. Wij spelen hier iedere avond jam-sessies, zoals het heet. En dan spelen wij met de muzici die er zijn en lezen we muziek van blad. En dat gebeurt heel spontaan, dus het is gewoon maar net wie er zijn, welke instrumenten er zijn. En dat jam, waar staat dat voor? Voor zover ik weet, de programmering waarmee ze klassieke muziek iets behapbaarder willen maken voor een jong publiek van onder de 30. En lukt dat, denk je? Nou ja, daar waren best wel wat jonge mensen. Die gingen dan ook zitten, die luisterden ook echt. Terwijl er aan de achterkant wat meer gedronken en gepraat werd. Dus een heel gezellige combinatie. En dat jammen in klassieke muziek, waarom komt dat zo weinig voor, denk je? Komt steeds meer voor dan je denkt, Sabine. Vertel. Nou, wij spelen met Stichting Muziek buiten de Concertzaal iedere maand. Op de laatste zondag van de maand spelen we in verschillende cafés in het centrum van Amsterdam. Dan spelen we klassieke muziek spontaan met mensen die wij uitnodigen. En daar sluit dit dus heel mooi bij aan. Ik denk dat er steeds meer een algemene behoefte bestaat bij zowel muzici als publiek om klassieke muziek in een wat meer ontspannen, ongedwongen atmosfeer te presenteren. Dus Heb je altijd dezelfde stukken een beetje voor de hand? Of heb je een grote vijver waar je nu aan kunt kiezen? nou, we hebben wel veel repertoire inmiddels, omdat we dit veel doen. Maar bijvoorbeeld vanavond spelen we het strijkquintet van Dvorak met contrabas erbij. Een heel moeilijk stuk voor alle spelers. En dat is nog wel een uitdaging. Dat is dan heel spannend om te weten of het allemaal goed gaat. En een enorme concentratie is er dan op het podium. Terwijl de sfeer heel ongedwongen is. Dus een heel groot contrast tussen de concentratie op het podium en de ontspannen sfeer bij het publiek, zeg maar. Dus dat is een magie die dan spontaan kan ontstaan zonder dat je het hebt afgesproken. Dat is het bijzondere eraan. En als het dan met Van Blad lezen toch semifinaal dreigt te mislukken, wat doe je dan? Gewoon doorspelen en bluffen. En naar de bar rennen daarna. Ja, dat sowieso. Dat kan tussen de delen door. Want we hoeven niet hele stukken te spelen, er mag gewoon tussen de delen door geklapt worden. Dat is een nieuwe regel, anders dan de etiketten in de concertzaal. Dat er gewoon geklapt mag worden, dat mensen zo mogen reageren zoals ze willen. En wij spelen inderdaad met een glas, ik heb hier ook nu al een glas naast de stoel terwijl we aan het spelen zijn. En dat maakt de schoonheid van de muziek niet minder. Amsterdam Fashion Week beland ben of bij het Grachtenfestival. Vanwaar jullie kleurrijke outfit? Wie heeft het bedacht? Ramon. Wij dachten, jij hebt bloemetjes aan, dus dan doen wij dat ook. Vincent, wat denk je dat de kracht van jullie stukken is? De kracht van onze stukken, ik denk dat het niet zozeer direct over de stukken gaat, maar door de samenwerking zoeken wij de stukken bij ons die bij ons passen, zal ik maar zeggen. En daar zit de kracht. En wij kennen elkaar door en door natuurlijk, omdat we elkaar al meer dan 10 jaar kennen. Ja, dus dat schept wel een bepaalde band. En dat zorgt dat we er heel hard voor gaan.
is volgens jou de grootste uitdaging van dit met z'n vieren spelen? Ja, dat is eigenlijk niet zo'n uitdaging, want dat gaat altijd prima. Maar het repeteren dat is het moeilijkste. Het samen een planning maken en een keertje bij elkaar komen. Liefst meer dan 1 keertje. Dat is altijd erg lastig, want we zijn allemaal ontzettend druk. Dus ja. En jij hebt ook een solostuk uitgevoerd. Wat denk je dat het publiek ervan vond? Ik denk dat ze aan het applaus toren was, vonden ze het leuk. Maar je hebt hier zo'n grote afstand tot je publiek, wat wel even wennen is. Wat wel gaaf is, omdat je overal om je heen publiek hebt.